iedereen. Het is eindelijk het einde van 2025. En om te vieren dat 2026 kan beginnen, heb ik een nieuwjaarsbrief. Hij gaat als volgt. Liefste Mimi en Pippi, mama en papa, mijn tantes, iedereen. Mijn nieuwjaarswensen breng ik dit jaar met een vleugje Frans. Ik wil jullie al tonen wat ik kan, dus grijp ik nu mijn kans. Hopelijk wordt 2026 een très bonne année. Met veel geluk, de la chance et une formidable santé. Ook de liefde is belangrijk. Beaucoup d'amour. Veel kusjes en knuffels van mij en dat tous les jours. In jullie hart, beaucoup de soleil en heel goed gevoel. Joie de vivre, dat is wat ik bedoel. Mijn briefje is klaar. Fini c'est tout. Ik sluit nog af met een très gros bisou. Je Capuille Mathies. 1 januari 2026. Ja. Doei kijkers.